Het is vrijdag 17 april. Hartelijk welkom bij Rijnmond Nieuws. Verwarde man houdt Nieuwerkerk in nachtelijke spanning. Voorzichtig begin Rotterdamse bakfietswijken. En Dordtse uitvaartondernemer installeert webcam in rouwcentrum. En hier alvast kort het weer, Ed Aldus. Zaterdag is een prachtige dag. Het is stralend zonnig. Nou, in de middag zou er lokaal een klein stapelwolkje kunnen ontstaan. Het wordt 's middags maximaal 14 graden. En daarbij waait dan een matige noordoostenwind. Tot zometeen. Bakfietswijken. Het is een begrip dat werd gelanceerd door dit Rotterdamse gemeentebestuur in het collegeakkoord van vorig jaar. Wijken voor hoogopgeleiden die met hun kleine kinderen in de stad willen blijven wonen. En nu gaat er voorzichtig een beginnetje mee worden gemaakt. Tientallen Rotterdamse straten worden bij wijze van experiment tijdelijk aantrekkelijker gemaakt voor deze bakfietsgezinnen. Aan bakfietsen geen gebrek in de Beatrijstraat in Rotterdam-West. Een groep kansrijke gezinnen in deze straat ziet het wel zitten. Voor een maand de boel autoluw en meer groen. Ik denk dat de gemeente ook wel heeft gekeken naar plekken waar er al potentie is. Waar er al energie is in de wijk. En hier wonen ook al heel veel mensen met jonge kinderen. Dus ja, dit lijkt me een goede plek om te starten. We proberen echt initiatieven af te tappen van de bewoners. De bewoners die kunnen aangeven van waar is nou in onze wijk behoefte aan, in onze straat behoefte aan, als het gaat over openbare ruimte, speelplekken, et cetera. Maar ja, meer ruimte voor de bakfiets en een maand lang geen auto's in de Beatrijstraat. Dat de kinderen daardoor beter op straat kunnen spelen, nou, dat vind ik geweldig. Anderzijds vraag ik me dan af, waar moet ik dan zelf parkeren? Er is al een parkeerprobleem hier in de buurt. Als je s'avonds hier komt, zie je de straat vol. Nee, dat moeten ze onderling, die bewoners, onderling een modus voor vinden om daarmee om te gaan. Ja, dat is het. Dat is zoals het gaat bij bewonersparticipatie. Rotterdam hoopt meer gezinnen met een hoger inkomen aan de stad te binden. Niet nodig, denken ze bij de SP. In de wijk waar we nu staan wonen er al een hoop mensen die aan het potentie van een bakfietsgezin voldoen. En ik denk dat deze mensen juist hier zijn komen wonen, omdat ze het een prachtige gemêleerde wijk willen. Stadsbestuur wil evengoed meer excellente scholen in de bakfietswijken. Het huidige onderwijsaanbod zou niet aansluiten. Ik zeg niet dat die scholen niet voldoen. Die scholen kunnen beter en daar streven we naar om op die manier ouders te verleiden om in deze wijken te gaan wonen, omdat ze ook een school kunnen vinden die past bij hun kind. En binnenkort volgt een buurtbijeenkomst voor een autoluwe, bakfietsvriendelijke Beatrijstraat. De politie onderzoekt of er een verband is tussen twee schietpartijen dit jaar in Ridderkerk en Rotterdam-IJsselmonde, waarbij in beide gevallen Albanezen om het leven kwamen. Gisteren werd bekend dat het slachtoffer van de schietpartij vorige week maandag aan het Seringenplantsoen in Ridderkerk een 33-jarige Albanees is. In januari werden in een woning aan de Bovenstraat in Rotterdam-IJsselmonde twee Albanese broers geliquideerd. Daar zijn inmiddels drie verdachten voor aangehouden en de politie onderzoekt nu dus of er een verband tussen de twee schietpartijen bestaat. Het was een bewogen nacht in Nieuwekerk aan de IJssel. Een 58-jarige man dreigde zijn woning aan het Koningin Emmahof op te blazen. 26 omliggende woningen werden ontruimd. Gisteravond rond 9 uur 's avonds komt er bij de politie een melding binnen. Buurtbewoners horen een man schreeuwen. Hij dreigt de gaskraan van zijn woning open te draaien. De hulpdiensten rukken groots uit. Bewoners van 26 omliggende woningen worden geëvacueerd. Ze worden tijdelijk opgevangen in een hotel en in een huisartsenpost. Omwonenden iets verderop mogen thuis blijven en wachten in spanning af. We noemen hem wel eens geksprekend gekke Willem. Maar het is natuurlijk wel een trieste zaak. Misschien dat ze hem in behandeling nemen of opsluiten mag je niet zeggen. Maar dat er wat aan gedaan wordt. Want het is toch natuurlijk wel een roep om hulp. De onderhandelaars van de politie proberen urenlang om de man uit zijn huis te praten. Maar zonder resultaat. Om 2:30 s'nachts wordt de Nieuwekerker uiteindelijk door een arrestatieteam uit zijn woning gehaald en afgevoerd naar het bureau. Hij heeft de gaskraan niet opengedraaid. De aanhouding is rustig verlopen, heel gecontroleerd. Meneer is meegenomen naar het politiebureau en een aanhouding wegens bedreiging. De directe buren van de man keren terug naar huis. Ze reageren verdeeld. Nou hopen dat hij goede zorg krijgt en eigenlijk niet meer terugkomt in de wijk. Dit is gewoon een angst, vooral bij de mensen die hier wonen. Die angst die blijven denk ik wel gewoon houden als er zo eentje terugkomt. Ik hoop dat die meneer snel weer thuis komt, want een prima buurman altijd geweest. Ja, nou ja, hij dreigt er toch de gaskraan open te draaien. Dat is toch heftig. Ja, maar niemand is perfect. En ik hoop dat die man gewoon geholpen wordt en dat hij weer snel naast me kan wonen.
Volgens de politie is de 58-jarige man een aantal jaren geleden nog behandeld door de GGZ. En straks in Rijnmond Nieuws maakt u kennis met Rotterdammer Tommy Klein, die eigenhandig de ski schoonmaakt. En het is ook geen rocket science natuurlijk. Je pakt zo'n ding, je pakt een vuilniszak, je gooit het erin en je bent klaar. Met deze, met dank aan meneer Verrexenet. Een café-eigenaar uit Rotterdam-Zuid vecht een juridische strijd uit met Eredivisie Media. De kroegbaas heeft speciaal een zakelijk abonnement bij KPN afgesloten, inclusief Fox Sport. Maar na een controle moet hij een fikse boete betalen omdat er voor het tonen van voetbalwedstrijden nog eens extra betaald had moeten worden. Komende woensdag buigt de rechter zich over de kwestie, want de eigenaar van café Het Spinnenwiel betaalt de boete niet. 1200 euro per jaar moet er betaald worden door Ria Muurlink en Corrie Jongen Engel voor een zakelijk KPN-abonnement. Dat wordt dus naar Feyenoord kijken met klanten gezellig. Zo vond ook die ene jonge klant met zijn fototoestel. Nou, die jongen, 16, 18 jaar, die komt naar binnen. Meneer, mag ik alsjeblieft een fotootje maken? Want een vriend van mij in die kanten van Maastricht of Nijmegen, die wil graag zien dat ik in Rotterdam in een Feyenoordkroeg voetballen aan het kijken ben. En die jongen die gaat weg. En nou, in de loop van de week erop krijg ik een telefoontje. Ja, ze zijn bij jou in de zaak geweest. Ze hebben foto's gemaakt van het feit dat jij Eredivisie live uitzendt. En dan krijg je drie keer iemand van Fox binnen. De een zegt 70 euro, de andere 160. Die maakt er dan van, joh, als je hem nu afsluit is het 100. Ja. En dan krijg je lelijke brieven dat ze drie keer zijn geweest, dat ze ons betrapt hebben dat we voetballen zaten te kijken. Uit principe wordt er niet betaald en dat wordt dus de rechter komende woensdag. Terwijl het echtpaar dus echt dacht gewoon een zakelijk abonnement, inclusief het voetballen, te hebben gekocht. Dan gaan ze maar naar de KPN. Dan gaan ze maar naar de KPN. Dan zeggen ze maar tegen de KPN van, joh, ik knip die kabels door, want dat mag niet uitgezonden worden. Want wij hebben de rechten, wij bepalen wie eruit zendt. En we hebben speciaal gevraagd om de voetbalkanalen erbij. En daar moesten we dus 50 euro extra voor betalen. Komend weekend, gewoon iedereen welkom in het Spinnenwiel. We gaan gewoon voetbal kijken hier. In het Spinnenwiel is iedereen welkom om voetballen te komen kijken. Als ze Feyenoord willen komen kijken, komen ze lekker kijken. Eredivisie Media wil voor camera niet reageren op de zaak, maar laat wel weten dat zij tot nu toe alle zaken heeft gewonnen. Komende woensdag dus komt er duidelijkheid voor het Spinnenwiel. En wordt het toch betalen? Ja, dat is waarschijnlijk voor ons het einde verhaal. Want als het echt zo'n hoog bedrag is, zoals we het hun zeggen, ja, dat kunnen wij niet op boeren. Dan houdt het voor ons gewoon op hier zo. De Rotterdamse oevers liggen er vol mee. Plastic, flessen, blikjes en ander afval. Rotterdammer Tommy Klein vindt het geen gezicht en gaat daarom sinds een paar weken elke dag een half uur afval prikken langs de Schie. Ja, ah, je ziet het. Weet je waar je geweest bent? Daar ligt het gewoon niet meer. En ik geloof wel dat als je één dag een zakje opruimt, dat ligt er niet binnen een dag weer. Er ligt niet binnen een dag weer een hele vuilniszak. Dus als je het een beetje vol kan houden, dan scheelt het echt wel. Al 5 weken lang loopt Tommy met zijn grijper en vuilniszak langs de oever van de Schie. Hij was de troep helemaal zat. Ja, over een maand of 2,5 wordt mijn zoontje geboren. En ik dacht, stel je voor dat hij nou op een gegeven moment aan je vraagt van papa, waarvoor is daar zo'n rommel? En dan kan je zeggen, ja, dat hebben mensen er neergegooid. Dat dacht ik bij mezelf, je kan ook zeggen, dat heb ik nooit opgeruimd. En toen, een weekend daarna, dacht ik bij mezelf op mijn maandag van, ik probeer gewoon een zak op te ruimen. Ik had toch niet zo druk. Dus ik had een oude zak van de cacaodop en die heb ik volgegooid. Het duurde een half uurtje. Om andere mensen te inspireren deelt Tommy zijn actie op sociale media. Hij hoopt dat meer mensen een keer de moeite nemen om afval te rapen. Tot nu toe lukt dat al aardig. De teller staat nu op 820.000 mensen die het gezien hebben en 27.000 likes of zo. Het is echt niet normaal. Het is niet normaal. Ik kreeg toch wel een beetje traantjes in mijn ogen. Dat was om 12 uur 's nachts kreeg ik via Imke weer een berichtje van een groep mensen uit Denemarken. En die zeiden letterlijk van, we hebben gezien wat je gedaan hebt, het heeft ons geïnspireerd. Dat is echt niet normaal. Die hebben met 10 man hebben ze in 2 uur tijd hebben ze een heel duingebied opgeruimd. Zo snel gaat het. Het is echt zo makkelijk. Ja, dat is gewoon gaaf. Sportnieuws komt vanaf de redactie van Klee Ruperti Klee. Feyenoord ontvangt zondag Go Ahead Eagles. Heeft Fred Rutte een fitte selectie? Niet helemaal. Lex Immers, hij heeft knieklachten en is nog een vraagteken voor die wedstrijd tegen Go Ahead Eagles. Dat is een wedstrijd die niet heel spannend meer is. Feyenoord heeft een flinke achterstand op nummer 2 Ajax. 8 punten is dat gat. Dat is wel erg groot met nog 4 wedstrijden te gaan. En ook het gat met de nummer 4 Vitesse, dat is groot. 7 punten is de voorsprong van Feyenoord op die ploeg. En dus zou je dus kunnen zeggen dat in deze fase van de competitie de spanning er wel een beetje af is. Toch, Fred Rutte? Nee, bij mij niet.
Kijk, want je hebt zondag heb je sowieso al een tegenstander. En een kat in nauw maakt, maakt altijd rare sprongen, zeggen ze altijd wel eens. Maar dat weet je namelijk. En in deze fase van de competitie, ja, dan zullen ook, dat is ieder jaar weer, ook dit jaar, zullen er heel rare uitslagen zijn. En dat is, ja, dat is inherent aan het einde van het seizoen. Dus wij moeten volledig geconcentreerd zijn. Als wij niet volledig geconcentreerd zijn, ja, dan kunnen wij struikelen. En we mogen niet struikelen. Zondag moeten we die 3 punten pakken. Is dat gelijk de analyse van afgelopen zondag? Als wij niet geconcentreerd zijn, verspelen we ook in Tilburg punten? Ja, 100% zeker. En, het is niet zozeer dat je dan helemaal door de ondergrens zakt. Maar wel dat er een mate van... mate van concentratie is die niet voldoende is. En dan kan je namelijk tegen iedere team, iedere ploeg, ja, kan ook dit Feyenoord kan struikelen en dat willen we niet. Zondagmiddag is het dus Feyenoord tegen Go Ahead Eagles. Sparta, daar wilde ik al naartoe, die ploeg speelt ook zondag tegen Telstar en gaat dat doen zonder Romano van der Stoep. Die van der Stoep mocht tegen Almere City vorige week invallen, maar was toen zijn scheenbeschermers en zijn shirt vergeten. Dat is niet heel handig als je moet voetballen. En dus is hij nu door trainer Alex Pastoor uit de selectie gezet. Hij moet tot het einde van het seizoen meedoen met Jong Sparta. En er was meer nieuws vanaf het kasteel, want Paul Gladon, de spits, is er volgend seizoen niet meer bij. Hij heeft een contractaanbieding van Sparta naast zich neergelegd. En vertrekt komende zomer dus bij Sparta. Dankjewel, Clea Ruperti. En straks wordt er uitgebreid doorgepraat over voetbal in FC Rijnmond met Etienne Verhoef. En Etienne, wie zitten erbij aan tafel? Jan-Dirk Stouten en Sjoerd Monsou, AD-columnist, zitten vandaag aan de desk. En we hebben genoeg te bespreken, want waar blijft Guidetti? Dat is een beetje de vraag. Hè? Vorige week zagen we Martin van Geel hier Dirk Kuyt aankondigen. Maar waar blijft Guidetti nou? We gaan ook praten over het keepersprobleem bij Excelsior komend seizoen. Want de eerste doelman voor volgend jaar, die ligt eruit een half seizoen. Dus wie gaat er daar komen op Woudestein en blijven ze überhaupt wel in de Eredivisie? Dat straks allemaal over een kleine 10 minuten in FC Rijnmond. Dankjewel. Op afstand kijken naar een overledene. Die ligt opgebaard in de rouwkamer. Het klinkt een beetje bizar, maar het is voortaan mogelijk in de Dordtse Essenhof. Het gaat om een nieuwe videoservice van uitvaartbedrijf Dordrecht en omstreken. Hoe werkt het? De opdrachtgever krijgt van ons een code. Die code kan hij of zij verspreiden aan die mensen waar zij dat heen zouden willen verspreiden. En moeten dan inloggen op een site die heet rouwkamerbijwonen.nl. Daar voeren zij hun unieke code in. En die geeft dan beeld in deze rouwhuiskamer. En zo is het dus mogelijk om als familie een blik te werpen op de overledene in de rouwkamer. Wie wil dat nou, kan een eerste reactie zijn. Maar bij het uitvaartcentrum Dordrecht en omstreken denken ze zeker dat er vraag naar is. Ik kan me ook voorstellen dat iemand midden in de nacht niet goed kan slapen en eigenlijk bij de overledene wil zijn. Nou, als je de sleutel hebt, kan je hier gewoon naar binnen. Maar misschien vind je dat toch wel wat vervelend om hier midden in de nacht min of meer alleen in een uitvaartcentrum aanwezig te zijn. En dan zou je toch vannacht je pc toch even kunnen kijken. Bij het Dordtse uitvaartbedrijf wordt al langer gewerkt met camera's en beelden streamen. Zo is het dan mogelijk om een uitvaart van achter je computer mee te maken. Handig voor bijvoorbeeld familieleden in het buitenland. Het is een extra mogelijkheid die wij willen bieden, of die wij nu bieden, waarbij men kan zeggen van ik doe dat wel of ik doe dat niet. Niets moet, maar alles mag. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Rijnmond Nieuws voor vandaag. Meer nieuws is te vinden op onze website rijnmond.nl. Nog een mooie dag verder en een prettig weekend. Dag.